Je moet er wat voor oer hebben om deze week ambtenaar te wezen in Dantemadiel. De kachel stiet de hele week uit en dat betekent dat het koud is. En dus joggen de vergaderingster deze week krijgt wat oors uit als oors. Ja, dat is weer. Ja, ze houden in Friesland moeds op. Maar we zijn heel effectief aan het vergaderen, dus we zijn wel warm. Valt dat? Het is nog net zo koud. Ik heb er nog net zoveel last van, nee. Maar de komende dagen wordt het heel iets wat kouder. De kachel stiet vol slijn uit en dus kwollet het stadig gewoon aan. Al is het op gewoon plakken in het gemeentehuis op deze eerste dag al aardig koud. Nou, ik heb gekregen dat het 14 graden wie op sommige kamers. De ene kamer zal misschien wat kouder wezen dan de andere kamer. Dat hangt wat van de wien af, maar 14 graden zo ongeveer. Uiteindelijk moet het zo'n €1000 opsmieten voor het goede doel. Gemeentesecretaris Skat maakt deze week wat extra rondjes door het gebouw om zelfs warm te blijven, maar ook om het personeel te stiepjen in de kelt. Al vinden de meesten het net echt slim. Nou, alleen nog maar positief. Ja. Het jouwt ook wel wat een sfeer van verbroedering, mag ik zeggen. En het is hartstikke gezellig. Zo. We moeten op en moffen on en we maken er direct wat leuks van met z'n allen. De ambtenaren van de gemeente hebben het er dus wel voor oer. En een wichtige brieftype, dat kan ik wel maar de moffen on. Ik moest eerst even wennen, maar inmiddels dan had ik de slag te pakken. Dus op zich gaat het uitstekend. En het is lekker warm onderhand. Maar werkt het ik echt? Even checken bij het stookhok. Geen smookuters qua stien, maar hoe zit het met de meter staan? Nou, staat er stil. Ja, hij staat stil. Dus de goede kant, dit voor het goede doel. Er wordt net stookt, dus dit smiet al je geld op voor het goede doel.